9 juni 2014. Sikko moet hem melden bij zijn werkers marechaussee, maar komt net. Zijn collega slaat voor het alarm omdat Sikko heel krekt is. Zijn auto wordt weer omvonden in Marm, maar van de marechaussee zelfs ontbreekt het spoor. Er wordt nog heel tijd actief onderzoek dingen. Zat dat blikken uit de podcast. We hebben een paar nieuwe dingen uitgevonden. Om te beginnen het feit dat Sikko Cuperus, die voor de marechaussee werkte, 1,5 dag voordat hij aan het werk moest, zijn dienstwapen heeft opgehaald. Stiekem. Geldt als een misdrijf. Dat is het eerste nieuwe dat bekend wordt gemaakt nu. Het tweede is dat de politie een actief onderzoek doet naar de zaak. En ook heel nadrukkelijk zegt, dit is geen cold case. We zijn aan het onderzoeken en we zien ook kansen. Zullen we het er nou meer zien naar zijn financiële handel en wandel? Dat blijkt ook wel uit het feit, en dat is wat de politie mij wel heeft verteld, dat ze een nieuw financieel onderzoek zijn gestart naar Sikko. Een onderzoek dat zich uitstrekt tot in het buitenland. Dan denk je toch, is hij ergens in verzeild geraakt? Had hij schulden? Dat wijst toch wel op, laat ik het voorzichtig uitdrukken, dat hij in de problemen zat. De politie roept ook de helft van de Fries niet. Want rucht het onderzoek hem eerst op de omjouwing Marm. Nou roepen ze mensen in heel Noordwest-Friesland op haar te melden als ze het zien wat oorsvertocht jongen had dat maar Sikko te krijgen had. Het is een zwart gat. Vanaf zaterdagavond tot maandagmiddag 12 uur, het moment dat hij aan het werk moest, is compleet onduidelijk waar Sikko was, wat hij heeft gedaan. Ja, hij is, zegt de politie, onderweg geweest in het noorden van Friesland. Dat kunnen ze zien via nieuwe technieken aan zijn telefoon en ook aan zijn auto. Haar tips, dan kiest hij melden bij de politie. Dat kan ik anoniem.